Yo kijkers van Puzzle Games, leuk dat jij vandaag erbij bent met een nieuwe video. Zoals je misschien wel kan zien in mijn inventory, er zit helemaal propvol. Zoals je hier kunt zien in mijn tijdelijke chest, zit ook bijna propvol. Wat we vandaag gaan doen, we gaan het een en ander aan spulletjes opruimen. Nu heb ik het zo handig gedaan dat ik daar niet meer bij kom. Dat is dus niet heel erg handig, Pascal. Gaan we oplossen, wordt daar gewerkt. Zo, huppa. We gaan heel eventjes hier de spulletjes die ik hier nog met bouwen kan gebruiken, laten we natuurlijk even hier. Maar dan kunnen al die dingen, al die onzin blokken, die we toch niet echt gebruiken hier. Zoals aarde, dat kan nog wel. Wat planken, dat moet ook kunnen. Wat stenen, die hebben we zeker hier nodig. Even kijken, zit er nog wat hekjes, zou eventueel kunnen. Die hebben we niks aan, dit hebben we allemaal, of aarde wel. Beide hebben we niet, aardappels niet, die niet. Ik zag nog net even iets wat hier wel handig kan zijn. Oh ja, die saplings. Ik denk dat ik het zo al een beetje heb, neem ik dit nog mee. Oh ja, en die kan wel hier blijven. Die kan ook hier. En die ijzer, die kan mee terug. Dan gaan we vandaag even een aflevering doen met allemaal spulletjes verzamelen. Nee, niet verzamelen. We gaan de verzamelde spullen. Gaan we even netjes ordenen. Ik heb nu voor niks hele hoop chesten. Dus dat gaan we maar eens doen. Eerst ga ik zorgen dat mijn kist bij mijn nieuwe huis leeg is. Nou, hier zit ook zoveel meuk in. Of meuk niet, maar het zit gewoon allemaal prop en prop vol. Daar heb ik eigenlijk wel een beetje een probleem brengt daar tegenaan te lopen. Kijk, hier ook een hele hoop eten heb ik, een hele hoop vlees. Hier een kippetje hak, volgens mij. Ja, moet nog wel gebakken een keer worden, maakt niet uit. Verder hebben we geen vlees, wel nog groenten. Die zitten natuurlijk hier, alle planten, voedsel, suikerriet niet, graan niet. Moeten we ook nog trouwens doen. De graan voor automatische graanvarm even oogsten. Wortels heb ik, hier de gebakken aardappels die had ik, zaden heb ik niet. Eieren moet ook nog een ruimte voor komen. Volgens mij ook nog een wapenkamer of niet. Hier zit al een zombie en alle dergelijke mop spullen. Daar hebben we ook aandacht van wat bij ons. Het is echt zoveel zamel hier. Als je heel lang Minecraft Survival speelt, nou, volgens mij heb je echt met ik het hoeveel kisten vol. Dan heb ik ook nog wat hout bij me. Niet veel, maar het is toch wat. Sticks, waar zitten die? Ik heb eigenlijk geen idee. Gewoon even rondkijken. Eigenlijk nergens. Dan doen we de sticks mooi daarbij. Verder hebben we geen hout, hè? Nee. Die eieren die kunnen eigenlijk ook wel gewoon weggegooid worden. Dat maakt allemaal niet uit. Ik heb vandaag nog een klein beetje een onderwerp in gedachten. Doen jullie ook zelf al Minecraft Survival? Of doen jullie vooral Minecraft Service? Dus op servers spelen. Ik zelf ben echt wel een fan van Minecraft Survival. Omdat ik het gewoon zelf best wel veel speel. We gaan even hier alles legen wat hier niet thuis hoort. Maar ik ben dus, wat ik net zeg, fan van Minecraft Survival. Maar ik ben ook fan van Service. Ik weet niet of dat bij jullie ook zo is, bij mij in ieder geval gelukkig wel. Want ik zou me echt niet veel kunnen voorstellen zonder Minecraft Survival in Minecraft. Kijk, ik kan best wel zonder Minecraft. Zo is het niet. Denk de meeste van jullie wel. Maar, kunnen jullie dan ook wat ik net zeg? Buiten Minecraft Survival. Ik denk ook wel aan de ene kant een hele hoop wel. Maar ik persoonlijk vind Minecraft Survival toch echt een van de leukere dingen die er is. Op Minecraft dan. Er zijn zoveel andere leuke dingen buiten Minecraft natuurlijk om. Maar in Minecraft vind ik survival misschien wel het leukste om te doen. In ieder geval het leukste om in mijn eentje te doen. Op servers doe ik het liefst met anderen natuurlijk. Want ja, daar zijn servers voor. Ik doe weer alle spulletjes opruimen. Laat jullie dat even in de reacties achter. Zou ik leuk vinden. Kan ik er weer lekker op reageren. Ik ben er wel van. Een beetje interactie met de kijkers. Zo hoort het op YouTube, vind ik. Dat is mijn persoonlijke mening. Er mag best wel wat in de reacties zijn. Dus het hoeft niet. Kijk, het hoeft niet voor niks te zijn. Dus als er niks is, hoef je het niet te zeggen. Maar een leuke video. Ik vind het leuk om te horen. Dat jullie mijn video's leuk vinden. Ik denk dat het met de hele op andere YouTube hetzelfde is. Tuurlijk is het leuk. Dat is toch niet gek? Iedereen vindt het leuk om positief commentaar te krijgen. Dat zeg ik verkeerd. Maar in ieder geval om feedback te krijgen.
Ik reageer ook wel eens bij andere YouTubers. Ik krijg ook heel vaak te horen: dankjewel, leuk voor je feedback. Komt ook regelmatig voor dat ik dat krijg te horen. Dan heb ik zoiets van, dan doe ik het toch nog voor iets. Ik vind het leuk om te typen. Ik vind het leuk om weer een reactie terug te kunnen lezen. En hun hebben ook, ja, hoe moet ik het noemen? Hun hebben ook weer een leuke reactie binnen. Dat is toch mooi? Allemaal voor iedereen een mooi. Het zou niet anders meer moeten. Daar heb ik altijd zit met die klooien met die deuren. Als je even twijfelt waar je heen moet. En even alle overige dingen. Ga ik die nog bij me. Ik wil in ieder geval even die opslag in ieder geval het overbodige weg hebben. Dat ik als ik weer spulletjes moet plaatsen. Dat ik in ieder geval dat kan doen. En kijk, dan gaan we denk over een paar afleveringen. Ik heb een hele leuke soort van expeditie. Heb ik in mijn planning staan. Van ongeveer 3 à 4 afleveringen sowieso. Dus dat wordt zeker de moeite waard om mijn level te gaan bekijken. Laten we al die aarde ook maar meenemen. Die bloemen, dat kan allemaal mee. Die niet. Suikerritken mee. Lapis kan. Ja, kan mee. Die niet. Kip kan mee. Suiker kan mee. Vlees kan mee. Die kan mee. Die. Zo, blijft niet veel meer open. Glazen kan er mee. Nou, verder oh, je zaden kunnen mee. Verder geloof ik het voor dit moment wel. Laren hier, als het goed nog wat saplings. Oh, die zijn al weggespand. Voor respawned heet het dan weer. Ik heb een hele leuke expeditie. Ik ben al een klein stukje onderweg geweest. Heel even kijken, van, is er hier in de buurt wat leuks te vinden? En ik had zoiets van, ja, dat is ze zeker weten. Hebben we vlees? Ja, we hebben vlees. Er is een klein stukje, of een klein stukje. Ik heb in ieder geval een bos gevonden. Is dit nou varkens? Oh, die heb ik eigenlijk nog niet. Gooi je maar even daar maar heen. Voor mij heb ik helemaal nog geen varkens ook gefokt. Ik wil zeggen, varkens gekweekt, maar dieren kweek je niet, die fok je. Dan gaan we even hier de groente wegbrengen. Dan ga ik hier eventjes de mopspulletjes droppen. Dat is ook weer redelijk wat. Eigenlijk heb je zoveel onnodige meters, denk ik, uiteindelijk in Minecraft. Of meters, ja. Ik kan het wel een beetje zien. Daar niks. Heb ik hout? Ja, ik heb saplings. Maar heb ik nog wat saplings op het moment. Vooral van berk. Ja, dat schiet wel op. Oh, hier moeten we planten. Hoppa. En dan moet nog allemaal een kistje voor klei en flint. Vuursteen is het eigenlijk gewoon. In het Nederlands is het volgens mij vuursteen, in het Engels is het flint. Ja. Hoe noem je het dan? Dan hebben we. Gaan we hier even de aarde droppen. Dan die blokken. Dan komt die daar. Die kan daar. Huppa, gooien we dit even hierbij. Er is echt zoveel meuk op het moment. Hele hoop gaat ervan naar mijn nieuwe huis. Nou ga ik echt, ben ik van plan een hele mooie grote opslag en een hele kelder eigenlijk te maken. Giftige aardappels stoppen we ook gewoon bij de aardappel. Paddenstoelen doen we gewoon bij de planten. Die die ziet op zich wel lekker op. Die hoort er ook niet in thuis natuurlijk. Hebben we daar nog wat? Nee. Hier ook weer aardig wat planten. Uiteindelijk moet het gewoon allemaal netjes worden. Maar voordat het dat is, dat duurt wel even. Dit klopt zo. Ik heb hier dan wat blokstenen. Die heb ik toen een hele hoop moeten maken. En zelfs ik heb gewoon steen voor het steen lopen haken. Dat is echt niet normaal eigenlijk in Minecraft. In survival. Als je een tijdje Minecraft survival doet, dan heb je dat echt niet meer nodig. Normaal, maar bij mij dus wel. Dat is ook wel het minst leuke klusje misschien. Of een van de minst leuke klusjes in Minecraft vind ik survival. Stenen hakken voor het steen. Dat is echt. Bleh. Nog een giftige aardappel. Het wordt in ieder geval donker. Wat zal ik doen? Zal ik. Ik ga sowieso even mijn spullen nog terugdumpen. We hebben toch vlees, of niet? Nee. Ik kan wel even wat nieuwe vleesjes meenemen. Nou, daar heb ik niet heel veel meer van. Oh, hier heb ik genoeg. Dan gaan we binnenkort over naar het andere vleestype. Moet ook eens kunnen, een beetje afwisseling is altijd goed voor de gezondheid. Dan hebben we suikerriet, dacht ik. Nee, graan wel. Ah, nou wat ook. Appels niet. Aardappels giftige. Had ik toch, ja. Wortels niet. Die wel.
Oh ja, aardappels. Ja, daar zit er een bak aardappels. Dat zou eventueel nog een keertje bij elkaar kunnen. Dan hebben we hier nog spulletjes voor. Dan hebben we toch alles bij elkaar. De aflevering zit er nou bijna op. Ik maak even nog mijn inventory leeg voor wat eruit kan. Alles bij elkaar hebben we toch redelijk wat opgeruimd. Daar ben ik in ieder geval super blij mee. Want dat was gewoon echt heel erg nodig. Even hier die creepers uitschakelen voor tot ze zo in één keer achter hier staan. Je weet het maar nooit. En even lekker wat XP weer erbij. En weer nog wel wat saplings. Die kunnen we even droppen. En wat planten. Oh, die moesten ook hier. En even nog naar de overburen lopen. Voor de laatste restjes. Die hebben we. Die hebben we. En die. Dat was het dan voor deze aflevering. We hebben een beetje opgeruimd. We hebben het toch over het onderwerp gehad. Ik kom even niet op het onderwerp. Als jij het nou een leuke video vond, druk even op dat blauwe duimpje omhoog. Abonneer je natuurlijk als je dat nog niet gedaan hebt. Dan zie ik jullie graag morgen weer terug met een nieuwe video hier op Puzzle Games. Doei!